Ja, want ik was daar dus om Spaans te leren. Op maandag ging ik met mijn 3 huisgenootjes mee naar de taalschool. Door het grote tijdsverschil met Nederland, 8 uur, had ik me bijna verslapen, maar gelukkig kwamen we toch nog op tijd op school aan. Hallo allemaal, Dutchies to be! Welkom! In de video van vandaag ga ik jullie weer een verhaal voorlezen. En in het verhaal van vandaag staan scheidbare en reflexieve werkwoorden. Nou, voordat ik het verhaal ga voorlezen, zal ik heel kort eerst uitleggen straks wat scheidbare en reflexieve werkwoorden zijn. Maar daarnaast heb ik ook een super coole aankondiging. Namelijk dat ik een nieuwe cursus heb die volledig over werkwoorden gaat. En zoals je hier kunt zien, kun je in heel veel lessen alles leren over Nederlandse werkwoorden. Vanaf echt het begin voor mensen vanaf A0 en A1 niveau, hoe je een werkwoord vervoegt in de tegenwoordige tijd, in een hoofdzin, in een bijzin. Maar ook daarna hoe je dat allemaal in de verleden tijd doet. Onregelmatige werkwoorden, scheidbare en reflexieve werkwoorden. En dan ook nog lessen over nog meer complexe werkwoorden. Voor alles wat je kunt bedenken, heb ik wel een les gemaakt. En het is dus ook voor alle niveaus, van beginners tot gevorderden. Ja, ik ben super blij dat deze cursus nu af is en ik wilde dit met jullie mededelen. Dat als je dus meer wilt leren over Nederlandse werkwoorden, over alles, dan kun je je dus aanmelden voor de nieuwe Big Fat Dutch Verbs course. En de link naar die cursus staat in de beschrijving. En het verhaal van vandaag staat ook in die cursus, want er staan natuurlijk ook lessen in over scheidbare werkwoorden en over reflexieve werkwoorden. En wat zijn dit ook alweer? Nou, een scheidbaar werkwoord bestaat altijd uit 2 delen. Het basiswerkwoord en iets wat daarvoor staat. Dat kan een voorzetsel zijn of een zelfstandig naamwoord of een bijvoeglijk naamwoord of nog iets anders. En meestal scheiden deze 2 delen als je het werkwoord vervoegt. En daarom heet het een scheidbaar werkwoord. En een reflexief werkwoord, ook wel een wederkerend werkwoord genoemd, dat heeft altijd een wederkerend voornaamwoord bij zich. Een reflexief voornaamwoord. Een reflexief pronomen. Ja, zoals je of zich of me of ons. En het heet reflexief of wederkerend omdat de handeling van het werkwoord terugslaat op het subject. Het gaat over het subject zelf. Nou, dat is super kort uitgelegd. Ik heb een video gemaakt over scheidbare werkwoorden en een video over reflexieve werkwoorden. Dus daarin kun je meer leren over deze onderwerpen. Want in de video van vandaag gaan we kijken naar het verhaal en naar veel voorbeelden van dit soort werkwoorden. Oké, nou daar gaan we. Ik herinner het me als de dag van gisteren. Mijn reis naar Costa Rica. Ik ging daar naartoe om Spaans te leren en natuurlijk ook om van de cultuur te genieten. Ik interesseer me namelijk heel erg voor de Latijns-Amerikaanse cultuur. Ik verheugde me dus al maanden van tevoren op deze reis. De nacht voor mijn vertrek kon ik niet slapen en stond ik heel vroeg op. Mijn koffers waren al ingepakt. Ik ging douchen, kleedde me aan, maakte me op en ging daarna ontbijten. Ik vond het moeilijk om al mijn eten op te eten. Zo nerveus was ik. Ik was ook heel erg blij, want ik wilde al heel lang naar Latijns-Amerika gaan. Na een aantal uur ging ik van huis. Mijn moeder wilde mij graag wegbrengen en we hadden om 1 uur afgesproken. Ze was op tijd.
Maar we moesten ons alsnog haasten, want ik kon mijn paspoort opeens nergens meer vinden. Ik had het ergens onder in mijn tas gestopt, omdat ik bang was dat ik het anders zou verliezen. Op weg naar Schiphol stonden we ook nog eens in de file. Ik erger me hier altijd zo aan. Gelukkig kwam ik op tijd op het vliegveld aan. Ik had me namelijk in de tijd vergist. Het vliegtuig zou niet om 4 uur vertrekken, maar om 5 uur. Ik had dus genoeg tijd om tot rust te komen. Om 4 uur ging ik naar de gate en om 4:30 moesten we het vliegtuig instappen. Tijdens de lange vlucht ontspande ik me een beetje en bereidde ik me ook voor op het avontuur dat zou komen. Na een lange reis kwam ik 18 uur later bij mijn gastgezin aan. Ik zou een maand bij een echte familia Tica verblijven. In Costa Rica noemen ze mannen tico's en vrouwen tica's. Mijn gastgezin bestond uit een heel lieve mama Tica en haar dochter. En er waren nog 3 andere studenten die daar verbleven en die naar dezelfde school gingen om Spaans te leren. Ja, want ik was daar dus om Spaans te leren. Op maandag ging ik met mijn 3 huisgenootjes mee naar de taalschool. Door het grote tijdsverschil met Nederland, 8 uur, had ik me bijna verslapen, maar gelukkig kwamen we toch nog op tijd op school aan. Ik moest me bij de receptie aanmelden en inschrijven. Daarna moest ik een taaltest doen. Ik was heel erg nerveus en probeerde me te ontspannen, zodat ik me tijdens de test beter zou kunnen concentreren. De docent stelde me veel vragen en gelukkig kon ik de meeste wel beantwoorden. Daarna werd ik in een intermediate groep geplaatst. Ik denk dat het niveau ongeveer A2 was. Ik nam me voor om in 4 weken B1 niveau te behalen. En of dat lukte en wat ik nog meer heb gedaan, dat komt later. Ik heb me in elk geval tijdens deze 4 weken niet verveeld. Nou, zoals je zag of las of hoorde, begonnen we direct met zinnen met 3 reflexieve werkwoorden. Dat waren namelijk: ik herinner het me als de dag van gisteren. Ja, zich herinneren. Ik herinner het me als de dag van gisteren. Ik interesseer me namelijk heel erg voor de Latijns-Amerikaanse cultuur. Dat was de tweede zin. Zich interesseren voor. Ik interesseer me voor de Latijns-Amerikaanse cultuur. En ik verheugde me dus al maanden van tevoren op deze reis. Zich verheugen op. Ik verheugde me op deze reis. Omdat dit verhaal vanuit de eerste persoon is geschreven, dus vanuit ik, zien we steeds reflexieve werkwoorden met het reflexieve voornaamwoord me. Ik herinner me. Ik verheugde me. Ik interesseer me. En ik heb 1 keer ook het over mijn moeder en mij gehad. En dan was het met ons. Wij moesten ons haasten. Ons hoort bij wij. Nou, en zo hoort bijvoorbeeld je bij jij. En zich hoort bij u en hij en zij. En bij jullie hoort ook je. Nou, als je daar meer over wilt leren, dan kun je het beste deze video kijken, want daarin leg ik dat allemaal uit. Maar in elk geval heb je nu dus gezien hoe we vaak het reflexieve voornaamwoord direct achter het werkwoord zetten. We gaan nu kijken naar ook de voorbeelden met scheidbare werkwoorden in dit verhaal.
En we hebben 4 verschillende soorten zinnen gezien, waarin ze op 4 verschillende soorten manieren zijn vervoegd. Het meest voorkomend was dat het scheidbare werkwoord de persoonsvorm was, dus het vervoegde werkwoord. En dat ze echt uit elkaar gingen en dat het eerste deel van het werkwoord naar de laatste plek van de zin ging in de hoofdzinnen. 2 voorbeelden. De nacht voor mijn vertrek kon ik niet slapen en stond ik heel vroeg op. Opstaan. Nou, het imperfectum is stond ik heel vroeg op. Op gaat dus naar het eind. Of gelukkig kwam ik op tijd op het vliegveld aan. Aankomen. Aankomen is het scheidbare werkwoord met nog een prepositie op. Aankomen op, to arrive at. Dus gelukkig kwam ik op tijd, on time, op het vliegveld, on the airport, aan. Ja, dus aan is helemaal aan het eind. Juist. Wat we niet hebben gezien trouwens in het verhaal, is dat ook het werkwoord in een bijzin een persoonsvorm kan zijn, of het vervoegde werkwoord. En als dat zo is, dan gaan trouwens deze 2 delen niet uit elkaar. Dus bijvoorbeeld, ik kan zeggen, ik hoop dat ik op tijd op het vliegveld aankom. Dan zie je dat in deze bijzin dat ik op tijd op het vliegveld aankom. Het werkwoord helemaal achteraan staat, want het is een bijzin. En dat het wel één geheel blijft. Dat is dus in bijzinnen wel het geval. Dan gaat het niet uit elkaar, het werkwoord. Nou, wat we wel hebben gezien, een tweede structuur, was waarin het scheidbare werkwoord gewoon nog in de infinitief stond. En dan ook geen te bij de infinitief stond. Nou, en dan blijft het ook gewoon één werkwoord, want het staat in de infinitief. Ja, dus het wordt niet vervoegd dan. 2 voorbeelden hiervan waren: mijn moeder wilde mij graag wegbrengen en om 4:30 moesten we het vliegtuig instappen. Ja, nou in deze 2 zinnen zijn ze dus nog helemaal in de infinitief vorm, want in zin 1 is wilde het vervoegde werkwoord de persoonsvorm. Mijn moeder wilde mij graag wegbrengen. En in de tweede zin is dat moesten, dat is het vervoegde werkwoord. En instappen, hier het scheidbare werkwoord, is dus in de infinitief. Dus het blijft aan elkaar. Maar zodra er te in de zin komt, want soms heb je te bij een infinitief staan, dan gaan het eerste en tweede deel wel weer uit elkaar. Ja, daarvan hebben we 1 voorbeeld gezien. Dat was: ik vond het moeilijk om al mijn eten op te eten. Ja, dus het is niet: ik vond het moeilijk om al mijn eten te opeten. Nee, dus ook al is het hier de infinitief, het scheidbare werkwoord, door te wil graag tussen deze 2 delen komen te staan. Op te eten. En we hebben hier te in de zin omdat we een om te bijzin hebben. Ik vond het moeilijk om mijn eten op te eten. Ja, dus dit is een specifiek soort bijzin waarbij je altijd te gebruikt voor de infinitief. Als je meer wilt leren over deze zinstructuren met om te, kijk deze video. Daarin leg ik dat allemaal uit. Een andere mogelijkheid dat je te voor een infinitief krijgt, is als je een werkwoord in de zin gebruikt waarbij je te gebruikt. Moet gebruiken of kan gebruiken. Je hebt bijvoorbeeld proberen te, of geloven te, beweren te, of hoeven te. Dus bijvoorbeeld, je hoeft je eten niet op te eten. Hoeven komt altijd met te en te komt dus tussen op en eten.
En als laatste zagen we wat zinnen waarbij het scheidbare werkwoord het voltooid deelwoord was, het participium. En wat gebeurt er dan? Meestal als je van een werkwoord een voltooid deelwoord maakt, dan krijg je ge voor het werkwoord. Niet altijd, maar meestal wel. En bij scheidbare werkwoorden ook. Maar bij een scheidbaar werkwoord komt ge tussen het eerste deel en het tweede deel. Nou, bijvoorbeeld, mijn koffers waren al ingepakt. Ingepakt. Of we hadden om 1 uur afgesproken. Van het werkwoord afspreken. We hadden om 1 uur afgesproken. En tot slot zagen we ook een aantal zinnen met werkwoorden die zowel reflexief als scheidbaar waren. Dat waren bijvoorbeeld, ik ging douchen, kleedde me aan, maakte me op en ging daarna ontbijten. Ja, dus kleedde me aan, van zich aankleden. En maakte me op, dat is make-up opdoen, zich opmaken. En dan, tijdens de lange vlucht ontspande ik me een beetje en bereidde ik me ook voor op het avontuur dat zou komen. Zich voorbereiden. Ik moest me bij de receptie aanmelden en inschrijven. Zich aanmelden en zich inschrijven. Hier staat het scheidbare en reflexieve werkwoord in de infinitiefvorm, dus nog wel aan elkaar. En dan staat het reflexieve voornaamwoord achter het andere werkwoord moest. Ik moest me bij de receptie aanmelden en ik moest me daar inschrijven. En ik nam me voor om in 4 weken B1 niveau te behalen. Ja, ik nam me voor. Zich voornemen. Ja, ik heb dan ook dit verhaal op een heel natuurlijk tempo ingesproken. En die video heb ik geüpload naar de cursus, de Big Fat Dutch Verbs course. En ook naar de Dutch for Intermediates course, want deze tekst hoort dus bij de les ook over reflexieve en scheidbare werkwoorden. En dat is ook onderdeel voor de Dutch for Intermediates course. Ja, voor studenten die van A1 naar A2 niveau willen gaan. Dus je kan in één van deze 2 cursussen al deze materialen vinden en hiermee oefenen. En dus ook de video vinden op een sneller tempo. Sneller, gewoon een meer vloeiend tempo. Plus, ik heb dit ook geüpload allemaal naar Patreon. Want sommigen hebben zich niet aangemeld voor een van die cursussen, maar zijn wel een patron. Of misschien wil je een patron worden en dan kun je ook toegang krijgen tot deze materialen en tot heel veel andere materialen die ik op mijn Patreon pagina upload. Zodat je nog meer Nederlands kan leren, nog meer kan oefenen. En vond je dit trouwens nuttig, dat ik een verhaal combineer met een grammaticaal onderwerp? Laat het me weten in de reacties. En ook of je misschien een suggestie hebt voor iets wat ik in de toekomst kan doen. Een verhaal met een ander grammaticaal onderwerp. Dan kan ik dat op mijn lijstje zetten met ideeën voor jullie. Want ja, ik ben hier voor jullie, om jullie Nederlands te leren. En ik krijg vaker suggesties. Dat wil niet zeggen dat ik alles kan doen. Maar als ik meerdere keren dezelfde soort suggestie krijg, of als ik denk van een suggestie, wauw, dit is echt heel belangrijk, dan maak ik daar zeker weten een video over. En verder, als je nog niet was geabonneerd, dan kan je dat nu doen. Als je mijn video een duimpje omhoog wilt geven of als je een reactie wilt achterlaten, dan ben ik jullie super dankbaar. En verder wens ik jullie een heel mooie dag. Tot heel snel in de volgende video. Doei!